Welkom bij het YouTube-kanaal van Daddy Smalls. Het enigste kanaal waar dat we niks mogen zeggen en waar dat we het gewoon volop met de volle borst kunnen zeggen. Yes. Jullie hebben natuurlijk geen N-word pass, maar yes. Jullie zijn mijn yes. En dat blijft zo. Yes. Stop het applaus, alsjeblieft. Stop het applaus, man. Ik weet dat je me hebt gemist, guys. Ik weet, man, ik begrijp het. Het is niet normaal dat we Daddy Smalls meer dan 2 keer achter elkaar zien. Normaal zie je dat ik altijd kleine pauzetjes tussen, maar nu zijn we consistent aan het droppen. Ik probeer voor jullie. Quarantaine, corona, we don't know, maar we zijn gewoon aan het droppen, guys. Dus ja, vandaag gaan we eens iets anders doen, hè. Vandaag gaan we terug een kleine twist insteken, een kleine, speciaal voor Piep, voor jullie, ga ik er een kleine verandering inbrengen en ik ga ook gewoon mijn best doen om jullie zoveel mogelijk te entertainen. Dus vandaag gaan we een Q&A doen waar dat jullie de kans hebben gehad om mij dingen te vragen / zeggen op Instagram. En gaan we dan, man, mensen. De eerste vraag, dames en heren, mijn niggas, welkom bij het YouTube kanaal van Daddy Smalls. De eerste vraag is van Aiko Everaars en zij vraagt: waar was je eerste kus en je gekste plek? Wow. Mijn eerste kus was in het lager. Ik denk eerste leerjaar of tweede. En dat was in de bus. Ik weet dat nog heel goed. Dat was met de homies. We kwamen van schooltripje, snap je? Van net een paar. Zat helemaal van achter met mijn chickie. Zat gewoon zo bij me. Aanwezig. Ze was aanwezig. En iedereen wist toen al: ik ben de shit, snap je? Ik was die guy. Ik was die guy in de klas. Ik was die guy op trip. Je moest gewoon met mij zijn om een good time te hebben. Ik zat van achter, ze keek me diep in de ogen. Ze was al hier en daar aan het flirten met mij. En voordat ik het wist, bam! Ik heb gewoon gekust, man. I went crazy, man. Ik wist niet, toen kwam mijn dingetje nog niet. Maar, snap je, de kus was intensief. Volgende vraag is van Merlijn Bodaar. Hoeveel chickies heb je gesmashed? Geen. Ik ben een trotse maag tot huwelijk. Ik kan u dat met superveel plezier zeggen. Ik ben maagd tot huwelijk. Ready? Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop fucking lying. Heb je al fitty gedaan? Yo, ik weet nog deze ene keer, man. I pulled up, man. Ik stond daar, man. Squared up. I was like, yo, let's fucking go, man. Toen stonden de niks daar. En ik stond ook gewoon daar, man. En I was like, yo, it's a bar go down. En voordat ik ging, ben ik gewoon te dansen. Ik weet niet. En je millirock. Niks die de mee met mij. We went crazy. En zo was die fight over, man. En ik ging nog weg met mijn dab, man. Niks. Big dub, bro. Dat was zotste fitty van mijn leven. Ik dacht, jij bent FIFA-koning, maar ik zie amper FIFA-plays. Wow. Bro, what the fuck zeg je, man? Wat zeg je, man? Mijn Instagram zegt genoeg, man. Wat ik soms op mijn story post, dat zegt genoeg, man. Wat zijn ze aan het praten, man? You don't even know. Stupid nigga. Bro, je weet niks, man. Je weet niks. I'm the FIFA god, bro. Ik ben geen koning. Je noemt mij geen koning. Ik ben FIFA god. Iedereen die op mij afkomt, FIFA, ik scheur. Ik scheur. En als je dit nu ziet, stuur mij nu een DM en ik scheur. Nelly Bang Bang vraagt: wanneer nieuwe haarkleur, daddy? Mijn haar ziet er pretty crazy uit, moment. Snap je? So, to be honest, I don't even know. Maar soon enough, I guess. in de zomer misschien. En dan zal het misschien geen geel zijn deze keer. Gaat het misschien gewoon iets helemaal anders zijn. Who knows, my nigga? Fresh Prince vraagt voor een shout-out. Shout-out, bro. To you. Shout-out Fresh Prince 400. For 100. Heb je ooit de Biggie Moral gezien in Brooklyn, New York? Nah, I never did that. Want ik ben ook nooit in New York geweest. Dus ik hoop dat ik binnenkort soon enough gewoon kan gaan na COVID. Maar shout out naar COVID, man. COVID zorgt ook gewoon voor een betere plaats in de wereld. Miel VD vraagt: hoe ben je op Fuck Bart Wever gekomen? Ik stond op, man. Die ene keer. Dat was die ene ochtend, man. Ik stond op. Ik zag hem weer op tv, man. Ik zag die guy weer op tv. En toen dacht ik gewoon van: kijk, Fuck Bart Wever in 3, 2, 1. En toen was het Fuck Bart Wever en ik dacht gewoon bij mezelf van: yo, this might go crazy, bro. Dus ik ging op Instagram, I was wildin'. And these niggas came after my ass, but I was like, nah, y'all niggas ain't catching me. Tobias Kleis vraagt: wat is uw favoriete dier? Lievelingsdier?
Ik weet niet of die bestaan, maar ik had ooit eens zeg maar zo'n documentaire bekeken dat op Catnet kwam. Ik denk dat dat Geboren Jagers was, maar dat was zo gedubbed. Snap je, dat is gedubbed in het Nederlands, maar dat is eigenlijk gewoon van een Engelse zender. Ik denk dat dat van BBC is. I'm not even sure. Maar dus Catnet had zoiets en ik denk dat ik daar een keer een Galago zag of zoiets. Zo heette die. En dat zijn zo kleine beesten met fucking grote ogen en die leven enkel... Allee, in de nacht zijn die gewoon super spectaculair en ik vond dat gewoon... En anders, als ik een welbestaand dier moet kiezen... Maar een Galago was wel de naam, dus ik ben niet zeker of dat bestaat, maar... En als ik wel eentje moet kiezen, is het een slechtvalk, want een slechtvalk is gewoon fucking snel. En beeld je gewoon eens in dat je gewoon vanuit de lucht naar beneden kunt gaan op 300 km per uur, man. That's pace, man, ik... lievelingsgame, vraagt Liam Remu. FIFA sowieso. Ik speel al FIFA sinds way back, bro. Ik speel al FIFA sinds FIFA 2004. Hoe oud was ik dan? 4 jaar. Welk jaar ben ik? 26.08.2000. Gang, gang, shit. Dat moest ik eigenlijk er niet bij zeggen, maar anyways. Dus ja, ik speel al FIFA sinds FIFA 2004. En ik heb al die tijd altijd FIFA gespeeld. Maar er was wel een tussenstop, een tussenjaartje wat ik gewoon niet mezelf was. En dat ik gewoon PES speelde. Fuck PES. Leon Barbey vraagt... Wat was uw eerste woord dat je kon zeggen? Ik weet niet, ik ga het even aan mijn moeder vragen. Man. Oké, ze weet het niet, dus laten we gewoon zeggen dat ik gewoon Daddy Smalls heb, bro. Ik weet nog, dit is één keer toen ik baby was, ik kwam net uit, ik huilde zelf niet, man. Zo smooth was ik, man. Ik wist sinds toen al, I was a smooth naked, man. Ik kom uit de buik, ik kijk naar die verpleegster die me oppakt en die dochter die daar staat en ik zeg, bro, get the fuck out of here, bro. Jij mag mijn moeder niet zo zien en hij is weggegaan, man. Hij is geliefd en het eerste wat ik direct zei is Daddy Smalls, naked. That was the shit, bro. That was the shit. Nigger! Nigger! Dat was stupid, man. Ik ga het niet nog een keer doen, man. What the fuck. Zat jij op internaat van Onze Lieve Vrouwencollege? Ja, ik zat daar voor 3 jaar. En jullie gaan waarschijnlijk denken van... was dat dan niet was dat geen slechte periode? Nee, internaat was mijn beste periode. Ik ga zelf niet liegen. Als ik tijd kon terugdraaien, zou ik sowieso gewoon terug op internaat willen zitten. Dit is geen promotie. Ik promote dit niet voor ons internaat van in Ledenberg. Maar als jullie een internaat zoeken, aan alle ouders die kijken naar mijn video. Als jullie een internaat zoeken, ga naar Onze Lieve Vrouwencollege in Ledenberg. Daar gaat je echt... daar gaat je kind de tijd... van zijn of haar leven. Yo, ik hoop dat je ervan hebt genoten van de Q&A. Vergeet gewoon niet te liken, te delen en te abonneren. Volg mij zeker op Instagram, Daddy Smalls. Er zal ook een link in de beschrijving staan voor mijn tweede kanaal, Koning Smalls, mijn gaming kanaal. Er staat er 1 video op momenteel. En binnenkort kom ik ook terug met de Gentse guys. En dan gaan we boordevol nieuwe video's maken. Guys, blijf gewoon thuis, blijf gewoon bij elkaar. Zorg gewoon dat je bij je familie bent. En maak er gewoon de beste tijd van je leven van. En als die COVID gedaan is, dan kunnen we allemaal gewoon gelukkig op de straten gaan en uitgaan en feestjes geven en whatever. Doe geen drugs, doe geen alcohol, geen shisha. Gewoon een good time. En it's your boy Daddy Smalls en I'm out. I'm here with my niggas in the city again. That's what I represent. Spend the whole day blocking niggas who smoking can.